De eerste competitiewedstrijd van dit seizoen waard een 4-2 in de Alkmaarders. Spits Finn Bogason scoorde door 2 keer en zou uiteindelijk topscorer van Nederland worden. De IJslander is er morgen net bij vanwege een blessure. Een groot gemis van de Finsters. Ja, ik denk dat dat een aderlating is voor ons. Ik bedoel, hij schiet dit jaar 29 in. Hij is altijd belangrijk voor onze goals. En ja, dan is het altijd vervelend als je spits er niet bij is. Maar hij heeft een flinke tik op zijn knie gehad. En ja, het is hopen dat de jongens die het morgen voor hem gaan invullen een goede dag hebben, een fantastische dag. En dat die er een paar gaan inschieten. Ongeveer Marten de Roon zit in AZ ook onder de kont. Hij had een hamstringblessure. Dat valt hem zwier. Ja, dat is verschrikkelijk. Ik bedoel, ja, zaterdag wilden we toch nog 1 keer gas geven, zodat we een 3-0 ongedaan kunnen maken. En ja, in deze fase van het seizoen wil je er gewoon bij zijn. En dan is het ja, vervelend als je niet kan spelen. En dan voelt het als een beetje alsof je het team in de steek laat, zeg maar. Wat de vervangers binnen van de Roon en Finn Bogason is bekend, maar trainer Marco van Basten wil het net sissen. Hij zei dat het regen worden zal, maar liet de kop net hingen. In de voetballerij zijn natuurlijk een hoop dingen gebeurd die al lastiger zijn geweest dan wat wij nu als karwei hebben te klaren. Dus ja, daar geloven wij wel in. Het zal niet makkelijk worden, maar we gaan er alles aan doen. Van Basten zal volgend jaar de tegenstander van morgen trainen. Toch wil hij daar net hoe denken, hij stiert bij Heerenveen onder het contract. De Finsters verwacht je het verlies van 3-0 goed meidje te kennen. Voorspellen is altijd moeilijk, maar doe het dan toch maar voor deze keer. Morgen de uitslag. 4-0. Ik hou ook niet van voorspellingen, want als ik iets zeg, dan staat het gelijk over op de voorpagina. Dat lijkt me helemaal niet zinvol en handig.